beginnen vanuit de doelstellingen van Brainport 2020, waarin we duidelijk een economische groei voor deze Zuid-Limburgse regio nastreven. Te weten 8,5 miljard extra regionaal product en 24.000 arbeidsplaatsen. Inmiddels hebben we dat uitgerekend naar rato van de huidige kengetallen die er in de economie zijn. We zien dat het MKB daarin achterblijft en dat is jammer, want het is de banenmotor toch van Limburg. En eigenlijk is er, zou je kunnen zeggen, juist een wereld te winnen als we dat constateren. En daarbij is denk ik wel heel erg belangrijk om goed na te denken over hoe organiseer je dat. Dat is niet zo eenvoudig, want mensen zijn vaak bezig met overleven, hebben hun handen vol. Kennen elkaar weinig, kennen de innovaties in hun sector soms te weinig, maken te weinig gebruik van de kennisinstituten die wij hebben. En een netwerkorganisatie als LED zou dat echt gewoon goed moeten organiseren. Een van de grote mogelijkheden is al die in gang wordt gezet via het LWV, de versnellingstafels. Maar we staan hier in het Slimhuis, een prachtige accommodatie overigens, waar ook de Triple Helix organisatie is georganiseerd. En waar het mogelijk is om via het Slimhuis de verbinding te maken, door sessies te organiseren, door informatie te verstrekken aan MKB, door het MKB te confronteren met de ontwikkelingen die plaatsvinden. En dat zijn hele belangrijke mogelijkheden. Ja, het is niet alleen het MKB, maar het zijn ook de ZZP'ers. Daar hebben we heel veel mensen van. En het komt erop aan dat we daar durf gaan tonen. Dat en het MKB, maar ook het bedrijfsleven, de kenniseconomie zelf, dat die elkaar veel meer gaan opzoeken en kunnen gaan kijken wat ze voor elkaar kunnen betekenen. Het zijn niet alleen de groeikernen, de campussen waar op dit moment investeringen in plaatsvinden, maar ook het MKB dat als toeleverancier aan deze campussen werkt, zal een forse bijdrage daaraan kunnen en moeten geven. Je hebt het natuurlijk niet alleen over innovatie, waar de relatie gelegd kan worden naar de campussen, maar je hebt het ook naar andere sectoren, op het gebied van logistiek, op het gebied van leisure, andere materiaalontwikkelingen, noem het maar allemaal op. Het gaat dus heel breed. Als bij de campus 1400 kenniswerkers meer gaan werken, dan leidt dat tot vervolgwerkgelegenheid met de factor 7 of 8. Dat wil zeggen dat we ook straks iedereen nodig hebben. En dat is eigenlijk zeg maar de motor om ook te zorgen dat de mensen op een goede manier opgeleid worden. Maar ook dat wij opleidingen zoeken die bij mensen passen. En dat is niet altijd de traditionele opleidingen zoals wij ze hebben gekend. Je gaat naar school en je gaat aan het werk. Maar e-learning wordt belangrijk. De combinatie leren en werken wordt heel erg belangrijk. En ik denk als we die schakel maken tussen het hogere opleidingsniveau, maar met name ook de opleidingsniveau voor alle andere mensen, dan zouden we met elkaar die arbeidsplaatsen ook in kunnen vullen. Ik zou ze het liefste vandaan willen laten komen uit de mensen die geen werk hebben en mensen die in de bijstand zitten. Ik zie daar heel grote kansen. Dat betekent wel dat we dat tripartite overleg, dat wil zeggen de samenwerking tussen bedrijfsleven, overheid en onderwijs, dat we dat heel strak moeten gaan organiseren met elkaar. Want we weten precies wat we nodig hebben. En dat betekent dus ook dat we ervoor moeten zorgen dat de mensen die nu aan de kant staan, dat we die kunnen opleiden en mee kunnen nemen in die grote vraag die er gaat komen. Als we dat met z'n allen doen, met z'n allen, 22.000 ondernemers, de vele onderwijsinstellingen en de 600.000 inwoners, weet ik zeker dat we hier een economisch succes van maken.